Binnen een van de gevaarlijkste outsiders deze dag. Het parcours van Tjesse Steenstra. Hier gaat de Keets krijgt net voorbij. Nee, want netjes in zijn hamstringblessure kan Cornelis Terpstra hier goed duiken naar de bal. En de verzwaging dat de Keets net voorbij is. Het weer dreig. Het weer 4 voor 2. Het werd 4 voor 4. Maar het parcours van Tjesse Steenstra en de twee blesseerde spelers Herman Sprik en Cornelis Terpstra redden er toch op. Ze winnen met 4 voor 4 en 6-2 van Menno van Swieten, Pier Piesma en Sjoerd de Jong. Cornelis, mag ik je even een vraagje stellen? Hier is het last. Nee, maar ja, toch weinig, net wereldse vertrouwen natuurlijk. En dan moet ik leiden, dan zie je dat er helemaal niks gebeurt. En Herman die ziet behoorlijk in de wedstrijd, dus die hier er wel zin in. En die hier er wel zin in, maar dat gebeurt ook net zo goed. Dus ja, dan op het laatste ruil je dan nog weer even een keer. En maar dus wat was het eerst van ik mij mezelf een beetje? Nou ja, het is gewoon van mij is glad is net het ideale. Nee, dat is zo simpel als het is. En dan, en als je die voet naar Deltwaren te zetten, mijn voet naar Deltwaren te zetten, dan sla je net vol pol op en dan zet je te weinig druk en dan doe je te weinig. Hè? En, maar goed, we binden het al mooi terug in rollen. Ja, zij is het. Maar het viel op mezelf wel goed. Het is meer het vertrouwen van het moet dit misgaan. Nou ja, precies. Dat is het. En dan zeker ik mooi in combinatie met die Glens. Ja, dat wordt dan lastig. Ja. Maar je bent er doorheen. We binnen er doorheen. Dus, dank u wel. Ze kwam binnen via de Keertsof, het parcours van Hayan Nicolai. Maar om nou te zeggen dat het goed rint? Nou nee, absoluut net. Sterker nog, ze pakken net een eerst. En gaan er maar liefst skinnen 4 westen en 6 fjouwer van Hayan Nicolai. Tegen mij Kees van der Schoot en debutant Pieter van der Schoot. Het was broer nu het 6 bier. Hem er roemloos uit in het toch wel misschien licht favoriete parcours. Matten Bergsma, Erwin Sielstra en Hendrik Koortstra woenen de generalen in Adem. En zij gaan dus met 2 vingers in de noze terug naar de twaaromloop. Belangrijke slag op 2-1 en 6 gelijk. Van der Bos brengt hem boeten. Oh ja. En zo is het weer om in de wedstrijd. De brorrentwist tussen de brorren Triemstra, Bouke en Teke. 2-1. Wie is van het OSA favoriete parcours van der Bos? Het wordt 2-1 leek. Als er één parcours is dat ze verslaan kunnen, weet je wel zijn, dan is dit het parcours. Bouke Triemstra. En het gaat onthoud daar dat het slietjager. Fjouwer om het rijden voor Skinner 6. Maar dit gaat richting de boppen. Kan hij goed returneerd worden. Sterker nog, fantastisch returneerd worden. Toch Patrick Skeemstra. En ja, dan gaan ze de 5 om het rijden in het voordeel van het parcours van Bouke Triemstra. Het bloed lastig. Voor het parcours van der Bos, Triemstra en Iziger. Maar de opslag 4 strijden, fjouwer gelijk. Bal voorin. Ja, die komt net heel vier. Sterker nog, die wordt gewoon goed keert. Toch een voele get aan van der Bos. Die vanzelfs ik wel onvielt. Dat hij met 2 zitbal met Jochen fout slagen. Onthoudt daar net goede zaken die naar het vastzien parcours. Maar hij zwaar gaat in dat geval van een lietse keertje. Van der Bos maakt toch weer beziekje onder de opslag. Bij die 5 treien heeft te staan en fjouwer gelijk. En hij doet goede zaken. En in dit geval, Skeepstra rekt het er net goed. Dus een goede zitbal van der Bos. En zo komt zij alweer mooi 6 fjouwer voor. En kiezen we weer omkomen in de wedstrijd. Bouke Triemstra. Op die staan van 4 voor metrij in harde voordeel. Maar in dit eerst 6 fjouwer efter. Komt bij de opslag, Lietse Keerts. En die gaat die vaart voorbij. Al kind Bouke Triemstra hier retourneren. Ja, maar en Isger nog een keer. Oh, wat een mooie. En dan Scheepstra. Gaat ik weer? Nee, krijgt net. Oh! Wat een slag. Toeksioen trots Scheepstra om in dat hoekje te deponeren in die bal. En ja, dan is het dus 4 voor metrijen en 6 gelijk. En zit het parcours van Gert-Anne van der Bos tegen Triemstra en Daniel Isger die afski neemt Jules. Zit op de deer. Het Sjoekelaan wordt stil. Belangrijke slag.
4 en 6 gelijk. In het parcours van Bouke Triemstra hier vod in de eerste omloop al stunten. Triemstra, maar de onderin, achterin bij Isige. Kan hem net goed rijden. Die Kim misschien wel eens returneerd willen. Terug Petter Skeepstra. Sterker nog, dat is hij. Dat is hij. En dus is de stunt her. Van het parcours van Bouke Triemstra. Dylan Drent en Petter Skeepstra keert terug naar de tweede omloop. En zo gaat het parcours van Disseman, Daniel Isger en Van der Bos en Triemstra. Dus roemleers ijs. Daniel Isger. 26 hier is Disseman. Hij won 6 keer de PC. Hij waard 3 keer koning. In 2004 won hij hem al van het eerst maar Johan Abma en Pieter Skanninga. En maar zien Sontje de PC neemt hij nou op deze wijze afski van de keertvraat. Al het eerst van de PC. De Huzemer, de Ljouweter. Verzinnen een grote afski. Hij verzinnen ijs een grotere afski dan dit. Dan mag je toch wel concluderen. Wat een grote keerzet. De nummer 8 in het PC-klassement aller tijden. Godverdikke man, ik ging vliegend van start. Ik ben net een bal vertrouwd en we moeten eigenlijk voor 4-0 staan, maar we staan 2 gelijk. Ik snap het niet. Nou, ik wel, want dan moet je de bal inbrengen van de opslag. Ja, inderdaad, nou goed, dat snap ik dan ook wel, maar ik snap niet waarom het gebeurt. Nee, hoe kan dat? Zo onwis onder opslag, want dat is wat je nekt, hè? Nou ja, zo onwis. Ik bedoel, natuurlijk is het onwis. Ik bedoel, Bos is mijn maatje natuurlijk, maar kleren. Nou, dingen een keer zijn worden die het zijn worden. We gaan ze telt, Daniel. Ja. Of niet telt, maar jongen wat er gebeurt. Ja. Je bent onder opslag gewoon net krachtig genoeg. Te volle missen. Nou ja, dat is weer, dat klopt. Ik bedoel, het ze ernaast. Ik bedoel, als je er gewoon voor houdt, dan hebben we tegen geen kind, dan winnen we het. Maar dat gebeurt net. Hoe sta ik te janken? Nou ja, je gunt hem zoveel meer. Oh, ja, het is gewoon jammer. Zo'n sportman en dan, jammer. Ja, mooi dat mijn broertje wint natuurlijk, hè, dat is leuk. Hopen dat hij ver komt, maar ja. Daan, het is zo'n sportman, hè, die leeft ervoor en dan, zo'n afscheid is jammer. Ja. De beste super emotioneler onder als hij zelf. Ja, stom hè? Maar het komt er wel bij hem. Het komt wel. Maar ja, het is jammer. Ja. Hij heeft een geweldige carrière. Ja, daarom. Dus hij mag echt heel trots zijn. Ja, op een gegeven moment beginnen hun balletjes krijgt centimeters in te rijden. En ze slaan niet per gewoon goed van een goede keertje en af en toe zien boven. Ik bedoel, dat is dan prima natuurlijk. Maar ik moet zeggen dat het zelf knoeit. Ja, dat kunnen we constateren. En hier is die Norskier wel wat oors voorstelt. Hè? Ja, absoluut. Mooie blom, maar ik geloof die horen. Ja, nee, dat snap ik. Maar die mooie bloemen, die doch ik wel weer wat. Maar dat zei ik wel weer wat. Van hoe stou als keerstation bent. Trok die familie, trok die huid, trok die mem. Trok het publiek hier. Ja, inderdaad. Dat je dan zo'n staande ovatie krijgt. Dat show je wel. Dat doet genoeg mooi. Het is de laatste. En ik ga ze dan een keer al op de bank krijgen. Vijfdraaien, skinner size. Het gaat relatief eenvoudig. Sterker nog, het gaat hartstikke eenvoudig. Want hier is al de zitbal van de parcours van Hilke Bruinsma. Kwam wat dreig op gang. Kwam skinner 2 eerst en efter. Maar vanuit 3 eerst gelijk. Erin zijn dan toch iets naar de overwinning. En houdt dit parcours in de gaten. Johan van der Meulen, Aljan Anema en Hilke Bruinsma. Want zij winnen 4 van de draaien. En skinner size van het parcours van Jelle Atema, Erik Heidsma en Willem Heringa. Het is de spannendste partij onnauta in de eerste omloop. Allereerst het wie spannend, want het is nou 4 van Fjouwer en Skinnersijs in het vaddel van de parcours van Hendrik Tolsma. En die winnen het voor de dadelijk ik. Want Jacob Haas-Heidsma slaat deze bal boppen en Siepertour. Die helemaal Tolsma en Jan Schuurder gaan dan uiteindelijk toch nog relatief eenvoudig. Want ze winnen de laatste 2 eersten. Maar 4 van Fjouwer en Skinnersijs gaan terug naar de volgende omloop. Ze winnen van Jelte Pieter Dijkstra, Hendrik Jan van der Velde en Evert Pieter Tolsma. Dirk Irishada zit op het deer. 4 van 2 en 6 gelijk. Ligt hem voorin bij Reza Pieter Hiemstra. En die slaat hem boppen. Sterker nog, rekt het haast de Tour. En dus gaan ze eenvoudig terug naar de tweede omloop. Het parcours van Jan de Groot. Het waren onze laatste per se. Reza Pieter Hiemstra en Hans Wassenaar. Ze winnen uiteindelijk maar 4 van 2 en 6 gelijk. Van het parcours van Dirk Irishada, Bouke Dijkstra en Stefan de Bruin. En dus terug naar de tweede list. Hou het parcours van Jan de Groot in de gaten. Alles on de hang.
De onrin. Komt daar. Voorin? Nee, achterin. Gitteroen de Trog. En een keerts. Peter van Zuiden. Die hem dit keer wel goed keerde in. En dus een net al te dikke kans. En dan zoenjes is het de laatste kansen van het parcours van Peter van Zuiden. Maar ja, dat toch ze niet steekt ik bij die 6 jaar vastsprong. De concentratie bij Johannes van der Veen. Oud-Vreulewinner, maar 6 Bierm. Komt eens van Pieters Bierm. Maar nog misschien tredde PC. En nou dus in de eerste omloop. 4 weersing gelijk, 6 gelijk. En een net al te dikke keert. De orin is in elk geval in. En dan maakt hij eruit. Al het Hoekstra keert er hoe in. Ja, sterker nog in Boppen. Hij keert het er weer winnen. En hoe? Nog een keer Al het Hoekstra. Die keert gewoon de Boppen. Ja, de overwinning is daar van Peter van Zuiden. Al het Hoekstra, René Adema. Wat een spektakel op deze 4 eerste gelijk, 6 gelijk. Skinne, fjouwer, eerst en extra maar eerst. Maar de toer van Van der Veen, Sipja Bos en Jelle Jaap Stiefsma. Die jouwen het uit hand. 4 weers gelijk, 6 gelijk. En de toer van Peter van Zuiden terug naar de tweede lijstje. De toer van Jan de Groot. Het rint dat het slietjaar gaat onthouden maar het toer van Jesse Steenstra. Boppen verwachting. Eerste omloop uiteindelijk won. En nog altijd met Herman Sprik en Cornelis Terpstra. Nou 4,2 en Skinner zijs voor. En ja, deze Jesse Steenstra is op dreefjoerd. Dit is al zijn joggende zitbal van deze dag. En zij gaan ze toch echt wel weer in vorig terug. En bis zij de eerste hele finalist te winnen. Maar 4,2 en Skinner zijs van het toer van Enno Kingma, Pieter Jan Plat en Jouke Bosje. Hilke Bruinsma. Maar die tweede keer te verdedigen. Weer achterin. Schuurder gaat er heen, maar dan is de vraag of die kweer gaat. Nou, net. Nee, bal is boppen. Dus is daar het matchpunt. Of zoals we dat in de keertjes is het parcours van Van der Meulen zit op het deer. Vier voor Minjen en 6 gelijk. De jongen slaat de lijst op. In ieder geval de lijsten. Kinderlijsten wijzen. Jongen neemt te horen. Zorgelijk. Ja. Hij neemt toch de verantwoordelijkheid op hem. Ja. Vind ik wil wel mooi zijn. Ja. Concentratie bij Van der Meulen. Die zijkelijk staan voorin. Hij gaat in de boppen. En is te makkelijk. En daar is het Aldien dus van het parcours van Van der Meulen. Hier weer de eerste verrassing van de dag. De overwinning van het parcours de uitskekeling van het parcours van de Bos. En hier dus de uitskekeling van het parcours van der Meulen. Hendrik Tolsma terug naar de hele finale. De tweede hele finalist is al bekend. We hebben het moment in de wedstrijd zitten. Bij alle 3 belangen nou de volgende gellen. Ik heb de hele wedstrijd als een krant opslaan. Ik hier werkelijk weer het gevoel. Nou, ik weet net weet ik alweer, maar ik wie 4 weekend. Ik ga net het moment in de wedstrijd zitten. Ik ben lang blij dat ze ertussen zijn. Maar het is een van mijn dramatische passeringen van mij. Dit is Martin Bergsma, man in het minuteskeer. De winnaars van de generale Arun de Snijn in Arm. Maar zit dus nou op het deer. Bal is wel binnen, ja. Maar ik boppen. Want Peter Scheepstra slaat de bal oer de boppeline in. En zo zorg je zij in de eerste omloop van de verrassing terug. De winnaar van het parcours. Het favoriete parcours van Gert-Anna van der Bos. En toen is het nou ook heel degelijk. Winnen ze maar 4 om het rijden van het parcours van Martin Bergsma, Erwin Sielstra en Hendrik Koortstra. Bouke, de zijde jeder hier. Ik zit in de flow. Ik heb zo'n goed gevoel. Ja, zo is het. Ja, ik heb ongelooflijk gevoel. Ik val met die man niks. Maar ja, ik heb jou dus. Ja, nee, ik zei het net. Kijk, als iemand zo. Zeg het maar. Nee, ik zei het net. Dat zei ik het. Je denkt, wij winnen die PC. We zullen het zien. Ik weet het nog net. Maar dat gevoel heeft al. Ja. Nou, dan zou ik zeggen, concentreer die. En ging die kant op in de tiertank. Dat is hier even komen roest. Kunnen de wedstrijd nog wat verlengen? Peter van Zuiden. Soms is die bal in elk geval maar in het perk. Maar het is een dikke keers die ze verdedigen. En dan nog wat druk zetten op het parcours van Jan de Groot. Hege lange bal achterin en die is naar Dienstboet. Nee, daar is het Aldien van het parcours van Peter van Zuiden.
En dan komt er toch uit dat het betoef van Jan Dijk de Groot maar 12 vingers in de oze trok is naar de hele finale. De eerste omloop weer maar 4 voor 12 die vorig. En de tweede omloop nou ik maar 4 voor me. En dus gaat hij terug naar de hele finale waarin ze het aanstop nemen met Hendrik Tolsma, Jacob Klaas Heidsma en Jan Skuurder. Wordt het eerste gelijk? Nou, nog net. Want die bal wordt er niet. Ook Kim Bouke die bal vol bij richting Herman Sprik slaan. Maar Sprik mikt weer waarom. Er zijn toch een paar mogelijkheden voor beide betoeren om hier het punt te maken. Maar ze slaan hem toch recht op elkaar. Nou, 3 keer. En dat is wel wat het publiek ook niet mooi vindt. Zo'n trick-track situaties als je dat dan neemt. Ja, gewoon in wegslaan. Ja. Nou, eerst bij Bouke Triemstra. Die shot dat die bal richting de boppen keert. Maar die trekt net verkeerd. Ah, dat doet helemaal Sprik goed. Wat nou? Blessure onder de schouder. Ja, koekoek. Hij zwaagt van jou deze league. Geweldige wedstrijd. De druk op de schouders van Tjisse Steenstra. Lietse keert dus een goede opslag. Dat is goed lekker wezen. Achterin bij Skeepstra. Ja, die die keert weer. Ja, Cornelis Terpstra keert dat paar keert. En dus wisten we waarom in de wedstrijd. Belangrijk, hè. Goede opslag van Steenstra. Alert keert ze van Cornelis Terpstra. En dus werd alles in league weg. 5 eerste gelijk. Ja, dit is wel een kans. Ja, Lietske eerst op zo'n gelijk. Zo. Maar je wel weg, hè? Ja, het kan alle kanten op. Hij met het betuur van Bouke, maar deze zo'n slag Lietske keert. Ja. Weer slaanbare bal. Maar klaar. Is alweer geweest. Net weer ontdenken. Vooruit. Hij vooral net. Ja, het is toch zo'n partij waar je eigenlijk hopen dat ik 4 eerste gelijk eigenlijk wil, toch? Ja, kom zit erin. Maar. Ja. Ja. Zo. Ja. Dylan twijfel aan. Tjisse Steenstra zit op. Is er de blauwe maar voor? Wie er lang hield hij dat vastpronkje van Bouke Triemstra. Nou is er het vastpronkje van Tjisse Steenstra. Wil ze nou aan de orenkant zorgen dat het als kind 4 eersten winnen is van het betoer van Jan de Groot. Het gaat echt ontzettend hut er. Vierde nog neer onder Telegraaf. Maar ja, deze partij is te spannend om Lizzer te litten. Tjisse Steenstra, maar die liet ze vastsprong nou. Dus hoe is het? Ja, nou, mag nog wat aan nemen. Dylan Drent neemt al het risico, maar hij is in die boeten. Ja. En dus 4 gelijk, 2 gelijk. Ja, had ik hier gewoon boeten, maar maar kon naar me krijgt voor wij. Ja, hij gaat dan boeten. Ja. Ja. Ja, goed zo. Ja, Petter Skeepstra goed zo. Coach is dan ook wel belangrijk, merk je. Ja, het rast liekevolle boeten als erin. Het is steeds een 14 zitbal en 15 misses. Dus ik kijk 2 en dus weer een vastsprong voor Steenstra die 4-2. Het is tworkenwisselingen nou. Ja. Jess is nog even de baas. Het is de man die onthoudt daar de meeste bal richting het perk gebracht had, denk ik. Was er net al hier bijhouden hoe vaak de opslaan is terug de opslagers, maar dat denk ik wel. Vief gelijk. 4-2. En de bal weer boeten. Ja, weer niet weer. Nou. Storken wisselingen alsof ze het erom doggen. 4 gelijk. 4 gelijk. Dat was een netkiekje vertellen, hè? Maar... Ja. Ja, dus genieten. Zeer spannend, zeer fraai. Alles op en onder. Kraker. Tjisse Steenstra. 4 gelijk. 4 gelijk. Alles in leaguewicht. De opslag. Farin bij Dylan Drent. Rekt het hem goed, maar net genoeg voor de boppenslag liep het mij. Sterker nog, hij kan retourneert weer terug Herman Sprik. Dat doet hij dan wel een liets glimlachje van Sprik. Nou, is ik ook gauw weer voort, want de focus is er weer gauw. Ja. En een keert
Haast op de middenlijn. Ja. Ja, daar keek ik net al de volle van Zissen. Achterin bij Patrice Keek. Ja. Die mist hem. Zetbal. Die mist hem. Hey, vliegend op. Vliegend op. Achterpark. Vier gelijk. 6 Fjouwer. Bouke Triemstra. Matta Dwan. Fassien. Patoer. Geeft die bal. Voorin. Herman Sprik slaat hem in de bal. En hij maakt het er al. Jajer. Herman Sprik, de man die het haast het hele seizoen er net bij staat. Die is koude blessure. Reiziger naar de kliniek in Naden. Oosa les van had. Maar nou doet hij het van Sien Patoer. Herman Sprik slaagt het voor de winning. Net alleen nog maar deze koppenslag. Hij is de hele wedstrijd ook goed. 4 gelijk, 6 Fjouwer. Tjisse Steenstra, Cornelis Terpstra en Herman Sprik terug naar de finale. Hendrik Tolsmaats en Jan D. de Groot zeggen 4 weers gelijk in beeld. Maar het is 0-4. Kinder 4 weers van Jan D. de Groot. Juist, sa. 6 gelijk. En 6 gelijk. Dus Jan D. de Groot, Farin. Maar er kan nog een kids maken worden. Toch Jacob Klaas Heidsma daar voorin. Het is spannend dus die orenpartij weer tussen Bouke Triemstra en Tjisse Steenstra en die. Inziedig is deze wedstrijd eigenlijk ontnauwd daar. Dat we net heel dol verwachten. We een beetje maar een skeenregen naar deze wedstrijd zitten te zien. Hendrik Tolsma wie ontzettend degelijk ontkeert ontnauwd daar in deze wedstrijd. Toen is de omloop maar 4 om jou van Jelte en Pieter Dijkstra die. Daarna maar 4 om in. Heel eenvoudig en ik nog eens een keer verrassend van het parcours van Johan van der Meulen en die. Maar nou ben ze ontnauwd daar kansloos. Al kiezen misschien nog zwargje voor een bordje. Nou de opslag van Schuurder voorin bij Reze Pieter. En die rekt hem heel mooi. Hij maakt het in stila. En zij toch echt heel makkelijk naar de finale taart. Parcours van Jan D. de Groot. Reze Pieter Hiemstra en Hans Wassenaar. Mooi is ze omdat het parcours van Jan Dirk de Groot en die het volle eenvoudiger gewoon hebben. Dat zij misschien wel 30 licht favoriet binnen. Omdat ze wat makkelijker kist hebben. Nou, het is voor beide wat. Vliegende zitbal 1-0. Maar ja, het kan beide kanten op. Ik wil zeggen, zou die binnen al in een rol. Een hele finale. Aan de andere kant dat weer haast finale wordt. Dan kijk ze de volgende partij dan ben je net focust. Maar het is per se finale. Dus het bloot een finale. Dan ben je altijd nog maar liter scherp. Jan D. de Groot. Achterin, Cornelis. Die rekt hem koert, maar die komt er denk ik netje. Nee, Reze Pieter staat hem weer om. Oh, dit is mooi. Dit is mooi. Cornelis weer om. Die krijgt hem net tegen lof. Ja. En een keer dan keert worden. Hij komt er net. Nee, hij keert het van de keert Hans Wassenaar. Weer alert. Oh, zo die verneiniging is op de gezichten van deze man. En de teleurstelling nou even bij Cornelis. Want die shot dat zij maar 2 eerste league, of 2 eerste nefst komen. Jan D. de Groot. Misschien wat waan als je een hechte in die zien kan. Jij rond nou. Die gaat boppen. Zij is gelijk. Nou, dit binnen belangrijk moment niet naar komen meer. Het komt er nou aan. Draai om in, zij is gelijk. Cruciaal voor deze wedstrijd. We halen een soort aparte partij in Sjoen. Maar dit is belangrijk. Dat doet de list denk ik, want 4 om 1 of 3 om 2, dat is nogal een verschil. Mooie opslag van Cornelis. En die had het ook wel terug. Die viel dat. Kom op nou. Zo. Is ze nou wat pakken. Concentratie. Meteen wat meer tijd daarachter in perk op dit start. Wordt Jan Dirk langer wacht je maar om het baltje te druwen der richter van de Bobbeline. Een man die vaak scheef opslaat, maar dat nou door die regels dus net meer mooi. Nou, beslissend wijze kind. Brengt hem goed. Farin bij Herman Sprik. Die rekt goed. De kind Hans onderkomen. Ja, maar trapping is in de mond. Hans Wassenaar, de man van deze finale Onnauta. Had in dit geval ik wel geluk dat ik denk op dat goede plakjes zit. Maar ja. Geluk, denk ik wel eens al. En dus net 3 om 2. Maar 4 om 1 de vastsprong van het toer van Jan D. de Groot.
Tja. Ja. Hoppa. Ja, ze hier net door de oren het op dit uit. Hij keert als een beest. Goed tussenin. Ik had dat schouder in de eer. Ja. Hans God, Wassenaar. ja. Zit er soms technisch aan. Maar de slag is prima. Ja. Van hen het Chimerum. Ik ben voormalig dwarp. Alweer wennen. Ja, ben het nou Ik heb bolwerk van Kirsten. Chimerum. Chimerum, absoluut. Hans Ja, Wassenaar. Je luidt in de Hema. Pop. Precies zesde. Nou, dat luidt in de Hema. Maar de Wasten. Als er nog twijfel wie over Water eventueel kenning wordt, mochten zij winnen, dan is hij tussen wel fort. Ja, dat is zo. En Tjessen Petuur die moet nog wat oors. Want dit oors is het misschien wel heel gauw uit. Want Hans maar eigenlijk heel simpel geen bal meer hebben. Nee. Ja, wie vertelt ik al het verhaal van dit parcours onthoudt. Dat is Steenstra de enige man die wel fit weer. Dit seizoen ik al geblesseerd was trouwens, zoals in Jermtakken. Maar die wie wat kneus, wat irriteert. Ja. Komt dan Machine in. Brengt hem achterin. Maar was een prima tussen toch. Oh. Ja. Niet zo nedig. 4 voor het waar. 4 voor het waar. Winnend, ja. Winnend. Alles liep het erop. Ja, Dat ik net zien op. deze man wint niet. Ja. Blauw Steenstra die in de wedstrijd. Cornelis slaat het die nog keer weer op, maar die keer weer rond. Ja. Deze Pieter. Nee, Hij slaat hem weer. Nou, hij wist. Weer. Wordt weer de eerste matchpoint. Kansen, hè? Dat wie wel kansen. Ja. Dat kinder ik. Heel geluk. Of naar de groen of de roe hinnen. Maar ja. Ja, nee, dat is hier meer in zitten. Ja, hier meer in zitten. Dan weer de eerste matchpoint. Dat weer net goed. Maar oké, 4 voor mijn rijden dus. Is dit wel wat op spul? In elk geval weer omknokt. Cornelis Terpstra. Maar nou Worsk in de fjouwer eerst. Ja, hartstikke boven. Geweldig. Wow, Hans Wassenaar. Nou, een matchpoint. Zo. Nou, van de groen al, hè? Geweldig. Mooi, hè? Echt mooi. Ja, dat is fantastisch. En dan is het kwaliteit om een fjouwer en Skinner Seis. En zit het parcours van Tjesse Steenstra, Herman Sprik en Cornelis Terpstra op het dit. Dit is een fantastische bobbeslag. Ja. Zorgt hij voor zijn eerste PC-overwinning. De tweede van Renze Pieter Hiemstra. De eerste ik van Jan de Groot die Arski neemt. Achterin nou bij die Steenstra. Die mag mag routineerd worden. Dat Hans Wassenaar het zelf. Oh, dat is weer een corripaat. De bal is. Hoe de bal is. Ja. Oh. Blote keertsoer. Jan Dirk zelf. Jonkje. Ja. Hij wie van Hans toch? Nou. Nee? Dit moest wel hut, want je ziet gewoon aan de snelheid van de bal en waar die waai komt hechten, dat het een liefst uitziet. Ja, koekoek, ja. Dat is maar de kop. Ja, nou, ze bouwden hun kop, dus dat ging er niks. Zo. Nou. Een keert van zo'n 8 meter. Tjesse Steenstra, die kent dit, hè? Die kent dit. Een goede opslag leveren je op die efterstand voor hem. Van 4 voor mijn 6-2. Hij kiest alles de finale. Had hem nog net woen. Wat een arski. Zoet wezen van Jan Dirk de Groot. Zijn laatste PC. En dan er van trok in bij de overwinning. Nou. Tjesse Steenstra, maar de opslag. Komt voorin. Goeie signal! Ja! Dat keer wat je. Als je dan op zo'n moment lever je. Nou. Zo de Blitzkip bij Simaat, Sprik en Cornelis. En die verneinige blik ik van Tjesse Steenstra. Van ja, ze binnen nog net. Nee. Dit wie mogelijk nummer 2. Ja. Zo, dit is een goede opslag. Mooi, heel mooi. Ja, ze moeten bewegen dan al je dat. Geweldig op, fantastisch. Stilist. Jan Dirk zit nou even naar boven en eigen dicht. Ja, die emotie in die kop. Voor mij een holle zeven natuurlijk, maar geweldig. Hans Wassenaar. Wat wie die dichtbij, dat kan nog steeds. Zoals jou. En nog 2 mogelijkheden. Ja, het is hem gegund. Tjesse Steenstra, 4 van Fjouwer. 6 Fjouwer, komt die bal voorin. Ver is het bal! Tjesse Steenstra, wat was je alweer?
Fantastisch. Skinner size heftig. Ja, iedereen gaat hem klappen. Mogelijk zo gelijk. draaien. Vlot. Ja, kan hij het lager tijd. Wow, ja, Hans was naar tik. Vliegend. Hans was naar tik. Ja. Dat is een goede symbool, ik weet niet op. Ja, dat is een keer komen. Oh, het was net. Nee, Jongen. ja. Jesse Steenstra. Wordt hij dan de man van deze partij? Wat gaat er in het kopkeroen van Jesse Steenstra en Hans Wassenaar? Beide de grote man van deze partij ontnauwt daar. Het is een geweldige keersdag. Jesse Steenstra. Dit keer voor. Ja, uit. Oh, en dan is het nog. De winning is Dirk. spannend. Jan de Groot ziet misschien in van de PC. Nou ja, Dirk, De winning ik van Hans Wassenaar die fantastisch keer staat. Hij wint zijn eerste PC. En ik doe winning van Race Pieter Hiemstra. Zie tweede. Het weer een fantastische keerspartij. We gaan genoten. Ja, zijn broer, Sjerk Jelt, geweldig. Dank aan deze man, Hans Wassenaar. Ja. Hansie heeft de garantie. En koning. Ik ken in de finale blijven wel wat minder, maar ja, mijn maat zijn fantastisch. Ze zijn fantastisch. Ze hebben het laatste set zien, jongen. En we winnen hem. Maar dat is niet goed. Ja, nou ja.